Het wie een drokkere periode als oors voor de brandwachtlui. Ze hielden vooral te krijgen met een soort en grutte incidenten. Vooral 2 weken vielen op. Tussen 10 en 24 augustus hebben we in totaal 210 incidentenmeldingen gehad. En waar leidt dat dan om? Ja, dit is echt wel toeval. We hebben een aantal zeer grote branden gehad, een aantal grote branden gehad. In verschillende panden, agrarische bedrijven, bedrijfsbranden, flatbranden. En we hebben natuurlijk een stormweekend gehad waarin we veel de weg op moesten om stormschades te verwerken. Omgeslagen bootjes op de Friese meer in de Zuidwesthoek. En daar moesten we ook naartoe. Een extra uitdaging in deze periode is het tekwart aan vrijwilligers om een soort mooi vakantie binnen. Daardoor wordt van gewoon vrijwilligers een soort vregen. Dat zijn dan ook vaak de mensen die net op vakantie binnen, die ook in vakantie hebben van hun eigen werk. Dus die gaan dan ook nog in hun eigen werk ontwerken. En als je het dan extra druk hebt bij de brandwacht, ja, dan komt het er wel op aan. Je bent wat wurger, je komt wat minder ontsleept dan misschien. Maar wat ik mooi speelt is de thuissituatie. Je ziet ook vaak het zijn de partner, vrouw of man. Ja, het lukt nou even net. Ik maak nou paraat staan voor die brandweer. Wij kunnen nou net even voort van het mooie wagen niet op de marn of even maar erbij naar de kinderboerderij. Dat gaat gewoon net lukken. Door een goede planning hebben ze het redden kunnen. Maar ze hebben ook nog 2 andere oplossingen. Wij hebben 2 verschillende procedures. Eén is de TS Flex, dat we maar minder mensen uitdrukken maaien. En de andere is dat we paraat staan voor uw collega buurpost, die altijd even net lukt. Dan komen er 2 auto's voor dezelfde melding. De verdeling van de vrijwilligers oer de brandwachtkazernes bleef elke simmerperiode een flinke put. Doch bleef de brandwacht Friesland positief oer de toekomst. En wij merken gewoon dat met onze vrijwilligers, wat onze ruggengraat is van Brandweer Friesland, dat we het gewoon heel goed kunnen rooien. Dus why change a winning team?